Ja. Goed zo. U ziet het, van het Polygoon journaal. Gaat het, Tinus? Ja? Nou, kom op, kom op. Goed zo. Nou. Ik denk dat we even moeten repeteren. Hè, want we weten niet zeker of het ook wel lukt, hè, dat we het op het witte doek kunnen krijgen. We maken even een test. Goed, Tinus? Ja? Oké. Even een proefopname. Dat is shot 1. Uitkijken. Ja? Goedenavond, kijkers, luisteraars. Vanaf dit etablissement in Horst heet ik, Joop van Mekkeren, u welkom. Gaat ie zo goed, Tinus? Goed zo. Dit was de proef, nou in het echt, hè? Ben je klaar? Oké. Daar gaat hij. Goedenavond, kijkers, luisteraars, ter land, ter zee en in de lucht. Ons programma Onder het Maaiveld komt vandaag uit de plattelandsgemeente Horst, gelegen tussen Meetrik en Meldenslo. Het plaatsje Horst met een inwoneraantal van ongeveer 2000 bewoners zal u wel niet zo bekend zijn, maar de namen Meerhorst en Lodal zullen u als toerist wel niet onbekend in de oren klinken. Zoals u weet hebben wij het vorig jaar tevergeefs getracht het boerengezelschap van tante Bet uit Venlo voor onze camera te krijgen. Maar dat was veel te duur en sowieso kregen we geen parkeerplaats daar in Venlo. Dit jaar hebben we zelf het heft in handen genomen en wij bevinden ons nu aan de veemarkt van het boerenplaatsje Horst. Onder het motto, wat de stad niet lust, dat vreet de boer wel. Volgens de mij bekende informatie had op dit moment het folkloristisch gebeuren een aanvang moeten nemen, doch ik bevind mij nu slechts in het schamele gezelschap van een handjevol boeren, burgers en buitenlui. En wat iets meer zei, wij zullen trachten van hen iets meer te weten te komen. Wat er vanavond eigenlijk gaat gebeuren. Ik zal eens even kijken of ik hier iemand zie die weet wat er staat te gebeuren. Meneer, weet u misschien wat er gaat gebeuren vanavond? Dat wil ik net van u horen. Dat weet u dus ook niet. Nou, dan weet u ook niet veel hoor. Nou, u misschien meneer? Ja, hetzelfde. Hetzelfde. U weet ook niet wat er te gebeuren staat vanavond? Nou, kijk toch eens. Juffrouw, misschien ken ik u niet ergens van? Ja, volgens mij wel. Ja, u komt me zo bekend voor. Ik wil graag de groeten doen aan mijn papa. Ja, nou ja, daar zijn we niet voor gekomen natuurlijk, hè. Daar zijn we niet voor gekomen. Nou, ik kom ook naar de verloving. Ja, nou ja, ja, zo gaat dat natuurlijk in een boerengemeente, hè. Dat is natuurlijk ook niet anders te verwachten. Ik zal eens even hier verder kijken of er hier ergens nog meer mensen zijn die wat weten van wat er vanavond eigenlijk staat te gebeuren. Ik zie hier nog iemand staan. Meneer, wie bent u en wat doet u? Ik ben Henk Jansen en ik zal je wat kijken. Maar meneer, weet u misschien iets meer over vanavond? Ja, ik weet er alles van. Wat wil je weten? Nou, bijvoorbeeld hoe laat begint die folklore eigenlijk? Je bedoelt die verloving? Ja, zo meteen in een keer. Het komt zich hier niet zo krijg. Ik kan er best een kwartier aanlopen. Tja, het schijnt dat niemand mij de zaak echt duidelijk kan maken, maar toch, ja, we moeten natuurlijk wel weten waar we mee bezig zijn. U weet dus echt helemaal niks, meneer? Ja, het is dat je zo aandringt. We zullen maar gewoon beginnen, wat. Oh. Nou, u hebt het gehoord. We gaan beginnen. En ja, dat zien we dan vanzelf wel. Goedenavond, dames en heren, drummels en drummelinnekes. Namens de Rosa
Mogen ik ook allemaal hier van harte welkom heten op deze avond waarop de Rosa het boerenbroedspaar 1989 gaat voorstellen. Een speciaal woord van welkom zou ik willen richten tot het boerenbroedersgezelschap van de Armada van vorig jaar, het bestuur van carnavalsvereniging De Dreumel, de personeelsverenigingen van Berkelheim en Sint-Antonius, de Joekskapel De Herrieschoppers, Deke Hanneman en de medewerkers van de Rosa. Hopelijk gaan we allemaal genieten van de voorstelling die u dadelijk te wachten staat. Ik mogen u in ieder geval heel veel plezier toewensen. En mogen ik dan nou, onder de aankondiging van de vorst en de raad van 11 van carnavalsvereniging De Dreumel, het orkest verzoeken om De Dreumel in te zetten. Orkest, aan over het woord. Ja, Tinus, richten. Ja, hij mij? Goed zo. Ja, er schijnt toch wat te gaan gebeuren, beste kijkers. Na de klanken van deze boerenkapel verscheen hier een fraai gezelschap in de kleuren zwart, wit en goud. En ik zou eens even kijken. U bent natuurlijk de prins, meneer. Ik ben Niemes. Dit is dus Niemes. Weet u wel? Hey. Wat? Vos Niemes. Hallo! Wat moet ik hier? Wie bedoelt u mij, meneer? Die ik aankijk, dat bedoel ik ook. Ik doe niks te doen. Pardon, meneer? Wat, pardon meneer? Niks te pardonnen, ik zou meer u niet voorbij te komen. En per zand uw ventvergunning te tonen. Nou meneer, u ziet, ik ben van het, wij zijn, Tinus en ik, en wij zijn van het Polygoon journaal, weet u wel, helemaal uit Hilversum. En wij komen dus hier even het folkloristisch gebeuren, even, weet je wel. Dat is geweldig. En toevallig ben ik een veldwachter, Kuinders met K. Veldwachter hier in Horst, ik ben dus de baas, ik hanteer hier de wet. Nou, ja. Maar meneer, ik bedoel, u moet ook even nadenken, wij zijn hier toch gekomen. Ja, nou ja. En niks te meneren. Voor O ben ik nog altijd veldwachter. En hier kunt u met uw toverlantaarn plaatjes maken. Hier en nu, neven de lijn. Wat is dat nou? Dank u wel. Nou, dan weet ik het ook niet meer. Dank u wel, meneer de veldwachter.
Dank u wel, meneer de veldwachter. Dames en heren, drummels en drummelinnekes, beste carnavalsvierders. Ik geloof dat de storing verholpen is. De hoogste tijd om met de verloving te beginnen. Ho, ho, meneer de spreker. Stopt gij u praten en laat mij, veldwachter Kuinders, met K, eens eerst spreken. Ja, wat nou dan weer? Ja, want ik zal het u laten horen. Gij stond er wel te praten over verloving, maar dat zit nog in wie zek. Want in opdracht van de burgemeester dien ik nu en hier ter plaatse het volgend schriftelijk schrijven. Het volgend schriftelijk schrijven inhoudende een beletsel van niet mis te verstaande aard aan u bekend te maken en mondeling voor te lezen. Aldus. Meneer de voorzitter, misschien een leesbril voor mij. Dankjewel. Dankjewel. Aldus. Aan de burgervader der gemeente Horst, al hier te Horst. Edelachtbare burgervader. Nou, burgemeester, is er de burgemeester in de zaal? Waar is die burgemeester dan? Heb je hem weer? Ja, ik wil even de burgemeester spreken als ze kan. Waar is de burgemeester? Burgemeester! Tinus, waar ben je met het ding? Hoi mond! Burgemeester, voor ook nog altijd meneer de burgemeester. En ik gelast u, ten spoedigste of nog sneller, uw biezen te pakken. En dit etablissement te verlaten met heel uw filmgeneuk en andere hebben en houden. U kunt gaan. Dit is een bevel. Aan de tap kunt gij geweren. Adieu. Maar op de bruiloft, daar ziet u mij terug. Dan zien we dan wel verder, meneer Polygoon. Adieu. Hollander. Ik vervolg. Ik zei dus ik vervolg. Edelachtbare burgervader. Door dit schrijven wend ik mij en mijn vrouw schriftelijk tot u, helaas met potlood gezien mijn pen pleiten is. De reden van dit geschrijf is wat ik gelezen heb in het kastje aan de muur van het raadhuis. Daar stond met drukletters geschreven dat een boerenbruidspaar van plan is zich op vrijdag 13 januari aanstaande te verloven en op dinsdag 7 februari probeert getrouwd te raken. Dat kan en mag volgens mij niet en volgens mijn vrouw ook niet. Dat mag niet doorgaan, want die twee zijn halfzuster en halfbroer van elkaar. Tenminste, dat zegt men. Dat zit zo. De moeder van de komende bruid en de vader van de eveneens komende bruidegom waren samen boerenmaagd en boerenknecht op kampsplaats, waar mijn vader toentertijd melkschepper was. En die twee waren knecht en maagd voor dag en nacht, zo dus. En nou komt het. Toen mijn vader eens aan het melkscheppen was, zag hij die twee stiekem samen de hooischelf opgaan. Maar zij kwamen niet terug met hooi voor de koeien, alleen een beetje in de haren en de kleren. Zoals vader zei, waren ze net lang genoeg in het hooi geweest om hoe zal ik het zeggen, beter gezegd, hoe zal ik het schrijven,
Het zou mogelijk kunnen zijn geweest, misschien, waarschijnlijk het geval is geweest, dat ze het gedaan hebben. Zal ik maar zeggen, schrijven. Daarna, na een half jaar, was de dienstmaagd gevlogen op kampsplaats en is ze in de stad gaan werken. Zo vertellen ze in de buurt. Nou, dat geeft mij te denken en mijn vrouw ook. Ik kan het natuurlijk niet bewijzen, want jammer genoeg was ik er niet van kort bij erbij. Uw burgervader begrijpt mijn bezorgdheid en die van mijn vrouw. Als goede ingezetene van de gemeente voel ik mij verplicht dit huwelijksbeletsel aan te dragen. U bent zo'n goede burgervader dat ik zeker weet, en mijn vrouw ook, dat u dit niet over uw kant zult laten gaan en tot het laatste hooisprietje zult laten uitzoeken. Dat hoop ik en het moet. Dat gevoemel kunnen wij niet hebben. Met dank dat u mijn schriftelijk schrijven hebt willen lezen, eindig ik. Ik ben aan mijn eind. Gegroet gij burgervader, inmiddels verblijf ik thuis, hoogachtend de heer van Leuteren en zijn vrouw ook. Ja, meneer de veldwachter, wat maakt u me nou? Kunt er met zo'n brief aan? Er stond geen eens naam, meneer, dat noem ik insinuaties. Wat? Niks te inseminaties. Hier wordt niet geïnsemineerd. Nee, meneer de veldwachter, dat kunt u niet maken. Ik heb de familie al geneut en ik vind dat ze zeker aan het woord moeten komen om zich te kunnen verdedigen. Meende je dat? Ja. Nou ja, vooruit er maar, als je meent dat het moet, dan doe maar, dan haal ze maar. Maar ik zeg ook, dat varkentje was ik zelf. En jij kunt er verder niet mee moeien. U kunt ook gaan. Meneer de veldwachter, mag ik u voorstellen de ene vader en de ene moeder? Wie zijt gij? Ik? Gij? Ik ben Albertina van de Vrouwenboom. Ik ben de moeder van de broed. Mooi, mooi. En ik ben er een mens, hij van Bosse chef. Niet te geloven. Meneer de veldwachter, de andere vader en moeder. Haha. Haha. Dan zijt gij zeker de vader van de bruidegom. Dat heb ik goed gerooid, ja. Ton van Bielen toen zien hem weg. Het is te zien. En ik, Anne van Melkboers Jet, ik ben daarmee getrouwd. En Geer ook. Wie is de Geer? Aha. Had ik er niet gezien. Juist. Maar nu ter zake doende, ik wil u nogmaals een fragment voorlezen uit een brief die binnengekomen is ten raadhuize. Aan de burgervader der gemeente Horst, al hier te Horst. Edelachtbare burgervader, enzovoorts, enzovoorts, enzovoorts. En nou komt het. Toen mijn vader, de oude heer van Leuteren dus, eens aan het melkscheppen was, zag hij die twee stiekem samen de hooischelf opgaan. Maar ze kwamen niet terug met hooi voor de koeien, alleen een beetje in de haren en de kleren. Ik vraag u, waart gij en gij samen op kampsplaats? Ja, meneer de veldwachter. Aha. En waart gij en gij daarvoor dag en nacht? Ja, Ja, meneer de veldwachter. Aha. En gingt gij en gij ook somtijds samen de hooischelf op? Ja, meneer de veldwachter. Aha. Voor mij is deze zaak zo duidelijk als maar wat, oftewel zo klaar als een kleuntje.
De beide ouderparen gehoord hebbende, constateer ik dat er gegronde huwelijksbeletselen aanwezig zijn en ik verordeneer dat er op dit moment geen verloving is. Het gaat dus niet door. Maar meneer de veldwachter. Maar wat hier gebeurt, dat pik ik niet. Verdomme, je schuift mevrouw weg. Grote leugens in die schoen. Toen wij trouwden, heb ik ze nog alles moeten leren. Je zet ons wel verschaamd. Niks te schande. Hier staat het zwart op wit. G en G. Maar man, dit wordt me toch wel wat te grof. Hoe haalde je het in de riekskop van om OC zwart te maken? Geloofde je dat stompapiertje maar ik weet wat ik wel heb gedaan en wat ik niet heb gedaan. Kom maar. Meneer de veldwachter, geef mij door briefje. Ik geef gewoon een briefje. Mine kerel en ik, we huren bijeen. En er komt niks tussen en er is nog nooit niks tussen gekomen. Dat is jammer. Briefje, papiertje, noem het zoals je wilt, maar het staat zwart op wit op papier geschreven. En niet tegenstaande, dient ten gevolge een en ander te hebben overwogen, stel en verordeneer ik, nogmaals, als vertegenwoordiger van het gezag, geen verloving vandaag, het gaat dus niet door. Dat gewist hij niet. Niet lachen, niet antwoorden. Meneer de veldwachter. Ben ik. Mijn mens was mijn eerste en mijn enigste. En het blief ook mijn enigste. Als jij iemand zwart wil maken, dan kijk maar eens eerst naar onszelf. Wel, Dat had het schoon gezegd, vrouw. Dat had het schoon gezegd, vrouw. Ik sta je achter. Die verloving, die moet er gewoon. Wat mensen een snap houden. dit is voorzichtig, hè? En ik geloof me de mens. Maar als er toch wat gebeurd is, dan moet er toch eerlijk mee voor de dag komen. Bij potverdomme. Niks is er geweest. Ik moet eerlijk bekennen, ik heb er al een staatsvrommes gevonden en er hier nog gekeken. Maar ik ben er al van afgebleven. En dat gaat het bestuur maar vragen. Hé, nou gij zegt bestuur, ten had je er al lang moeten zien, want als vertegenwoordiger van het wettelijk gezag heb ik natuurlijk direct de kerkelijke overheid op de hoogte gebracht van de ingebrachte bezwaren. Ach, daar is meneer pastoor Vester, welkom. Ik was er. Ik was er al een hele tijd. Ik was aan het brevieren. En intussen heb ik een beetje geloesterd naar al die kaalheid. En ik moest toen denken aan die schone spreuk die in de Bijbel staat. Hij die zonder zonde is, werpen de eerste steen. Nou luister, steen zien er heel zat op de markt. Dus, wie nog geen zin gedaan heeft, die mag het eerst gooien. Niemes dus. En nu over den brief. Toen ik den brief gelezen heb, toen ben ik direct een ganse dag in conclaaf gegaan. Ik heb eens heel diep gepraktiseerd. En ik dacht zo. Had gij eens even allemaal stil, want nou komt het. Sst.
heel leven nog echte, brave mensen. Die gooien er een pauze en die gaan er ieder jaar te biechten. Nou mogen een pastoor natuurlijk geen biechtgeheim verrooien en dat doe ik ook niet. Maar ik mag wel zeggen wat me niet gebiecht is. Albertien en Ton hebben het niet gedaan. Want anders heb ik het geweten. En daarom kan ik ook mede namens de burgemeester verklaren dat er geen beletselen zien om deze verloving te laten doorgaan en straks te trouwen. Punt uit. Meneer pastoor, heeft de burgemeester dat werkelijk gezag? Ja, natuurlijk, anders dan zag ik dat toch niet. Echt gezag? Dat verandert de zaak. Als vertegenwoordiger van het gezag en namens meneer pastoor Vester besluit ik, veldwachter Kuinders met K, er zijn geen huwelijksbeletselen. En ik verordeneer, de verloving gaat in tegenstelling tot eerder gedane berichtgevingen wel door en wel nu en hier ter plaatse. Aldus, ouders, hebt gij getuigen? Zo ja, dan gelast ik u hun namen voor te leggen aan het wettelijk gezag, zijnde ondergetekende en pastoor Vester. Wij gaan gedoogd aan mijn neef, den Geer van Voesten Toen en zijn vrouw Jo, van de Witte van Jansen. Aardig stel. Dat is stel. En wij dachten, laten we doen zijn over maar pakken. En wij dachten, wij pakken maar eens doen zijn over. Kosten ze niet neven? Ja, we kosten er eigenlijk niet neven. Toen van Heese Min zijn Dien en An van Langebert zijn Jan te vroegen. Gaat het toch door, meneer de veldwachter? Het gaat door, ja zeker. Gelukkig. Want ik zal u vertellen, ik ga op de gemeente al iets over beletselen huren wijden. En toen dacht ik al, verdamme, dan geef je toch een vetje bier neven de neus. Daar toen, gedraag het toch eens een beetje. Als er 4 is, zien wij er lichtig bij. En Geer ook. Maar dat hoeft er nog niet zo te laten blijken. Sorry. Ja, potverdomme naar. En ik dacht al dat ik hier gekomen was voor vliegen te vangen. En ik had toch zo van stevig eten en een stevig glas bier. Wat mende jij toen? Jazeker, wat mende. Gevraagd is gevraagd. En gezaag is gezaag. En trouwens toen, hoe komt je aan die dikke sigaren? Die zie je nog van de vorige brulf. Oh, dan krijgt er direct er ook wel een van, of Krijg je er ook een van? Nou, een stelletje herrieschuppers, zie je maar. Geliekt op dat stel wat er achter in die zaal stiert hoor. Denk toch eens aan de schone dag voor dat broedspaar. Toch hier het in de eerste plaats om. En ik meid dat... Halt de boel. Ik zei dus, zwijgt stil gij allen. Er zijn belangrijkere zaken aan de orde. Ik verordeneer en maak bekend het boerenbruidspaar. En wel, Jacques van Hermanschat van de Schaak en Nellemie van de Statie en Helma van Herman van de Keitenberg en Bertha van de Lichtenberg.
En thans gaan we over tot de officiële verloving. Ik gelast u, kust malkander. Halleluja! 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 En beste burgers en boetelui en alles wat niets meer zei, het feest kan nou weer volop doorgaan. Wij geven hier het woord aan de Ramona's. Oh, sorry, ik kreeg alweer een steek in de rug. Ramona's, even geduld, want onze kerstverse bruidegom, die wordt toch even hier het woord voeren. Leef, drummels, drummelinnekes, genodigden en allemaal die hier vanavond aanwezig zijn. Namens mijn verloofde Helma zijn we heel blij dat we zijn gekozen door het boerenbroedspaar van Oeteroza. We zullen samen met het gezelschap proberen er een schitterende tijd van te maken. Allemaal hartstikke bedankt en maak er vanavond een te gekke avond van. En niet vergeten, op 7 februari, dan gaan we samen trouwen en dan zie je allemaal uitgenodigd. Alaaf! En dan krijgen we nou inderdaad 1 stukje muziek van de Ramona's. En dan wordt de personeelsvereniging van Berkeleem en Antonius hierboven verwacht. En niet meer zo. Yes,
Schonboer broedspaar. Van hier wil ik ook van harte feliciteren met deze verloving uiteraard. En vandaar wil ik ook van namens de personeelsvereniging van Antonius en Berkelheim ook deze weg aanbieden. Zodat je op de boerenbruiloft toch niet helemaal leeg goed gaat. Ik hoop dat je ervoor van zult genieten. Je kunt kijken hoe dat je hem eet, dwars of rechtop, of hoe dan ook, of in stukjes, dat is misschien wel het makkelijkste. Maar ik hoop in ieder geval dat je ervan zult genieten. In ieder geval een fijne, plezierige avond en een hele goede boerenbruiloft. En nou het aanbieden van de Prumkesweg namens de personeelsverenigingen van Berkelheim en Sint-Antonius zal nou vorst Niemes namens de Dreumel het broedspaar toespreken. Vorst Niemes. Leden van de Rosa, mensen van Antonius en Berkelheim, Geer wil ik namens carnavalsvereniging de Dreumel dat die mensen die van carnavalsfeesten haalden en die weten dat je daar luistert naar iedereen die er spreekt. Die mensen die willen ook Geer van harte toewensen dat je de schoonste bruiloft van ons ganse leven gaat vieren. Lief Bruutje, Grutsen Broedegom, je ziet nou verloofd, maar denk eraan, het is nog maar een proefopname. De deken die zit hier te kijken, maar bij een verloving huurt nog niet eens een laken. Dus je zult er nog even in moeten halen. Want een filmkus, die mogen we geven. Maar niet al te close-up, want dan wordt de film gekut. Als je begrijpt wat ik bedoel. En tot aan echte trouwe gen in seminaries. Wacht toch maar mee wie strak is. Je hebt nou nog geen boterbriefje. Strak is, dan krijg je het zwart op wit. En dan kun je zoveel nieuwe herriescheppertjes maken als je wilt. Ik wens zo dan ook toe dat dat met heel veel ijver en vrucht zal gebeuren. Ik wens zo toe dat je eerst van die bruiloft een grandieus succes gaat maken. En ik wil dat Geer bezegelen door nou een handje te geven met nog wat even meer natuurlijk. En door mij te zeggen, proficiat met zon, broed en broedegom. Proficiat met zonne spelersgroep. Ik twijfel er niet aan dat we carnavalsdinsdag een geweldige bruiloft tegemoet gaan. Dank u. Dankjewel, vorst Niemes, voor de schone woord en de kusjes. Jacques hoeft niet. Dankjewel, vorst Niemes. Ja. Mensen van de personeelsvereniging van Berkelheim en van Antonius, die staan hier nog steeds met de Prumkesweg. Op een goede verloving huurt natuurlijk Prumkesweg en een glas bier. Een glas bier krijgen van Heister, dat is bekend altijd. En de Prumkesweg die wordt daar aangesneden en die wordt hier uitgedeeld vanavond. Dan zal nou eerst de uittrekkende groep het broedspaar gaan feliciteren. En daarna komt dan de boerenbruiloftsgroep van het vorig jaar Armada aan bod. Nog heel even geduld, even een uittrekkende groep. En dan Armada. Dan komen we ondertussen verder met een muziekje. Je mag rustig meezingen.
Woensdag komt rond, we komen weer vieren, 3 dagen aan het schip. Weer om dan van de lieren, in de niet mekken, zo is de manier. We blijven met de carnaval, 3 dagen hier. Mekken, die ziet zo schoon en leuk. Ik wou dat kind op jaren, jaren, baby, ik wou dat kind op jaren, jaren, baby. Carnaval samen met de hek, want het is alsnog echt leuk dat ik op ken zin. Gewoon hetzelfde vierde, maar het gaat niet goed. Maar is die ook te zien, de oude goeie mol. Niet mekken, zo is de manier. We blijven met de carnaval 3 dagen hier. Mekken, die ziet zo schoon en leuk. Ik wou dat die nog jaren, jaren, baby, blij. Ik wou dat die nog jaren, jaren, baby, blij. Straks niet om als we tegen stond nu weer al hier. Denk ik toch weer aan die dagen, was toch schoon niet weer. Dan dat met z'n drieën samen hand in hand. En nu stil lang komt ze weer in de land. Die mekken, zo is de manier. We blijven met de carnaval 3 dagen hier. Mekken, die ziet zo schoon en leuk. Ik wou dat die nog jaren, jaren, baby, blij. Ik wou dat die nog jaren, jaren, baby, blij. Mekken, zo is de manier. We blijven met de carnaval 3 dagen hier. Mekken, die ziet zo schoon en leuk. Ik wou dat die nog jaren, jaren, baby, blij. Ik wou dat die nog jaren, jaren, baby, blij. Ja, dan gaan we nou verder met de harmonie. De harmonie. Nu ze doen, nu ze blozen. Er is de harmonie. Zit ze roepen, zit ze kozen. Al is het dat ze steunen op de andere. De harmonie die werkt nog aan die leven en de spoor. En als ze het geblazen ziet, dan heb ik een eerste koor. Die kunnen niet die club voor. De koninklijke harmonie van Horst die is al lang. Ja, die bestiert al jaren. Die is geweest in de hele oude Wittenveld. In 1817 geboren. Voor de weg tussenin. En de kinderen weer zin. Martin. Ja. Dankjewel, Ramona's. En we geven nou Armada, de organiserende vereniging van het vorig jaar, Ger de gelegenheid om het broedspaar te feliciteren. En dat zal gebeuren bij monden van de ceremoniemeester Jacques Wismans. Maar voordat Armada naar boven komt, wil ik Ger even meneer Den Dijken de gelegenheid geven om het broedspaar even een handje te geven. En er uiteraard zijn collega Pastoor Vester. Dijk Arneman.
Dankjewel, Dick Haneman, voor uw felicitaties en natuurlijk voor uw aanwezigheid bij deze verloving. Dankjewel namens de Rosa en de ganse speurdersgroep. En dan nou geer het woord aan Jacques Wismans, de ceremoniemeester van het boerengezelschap van het vorig jaar van Armada. Jacques. Dreumelinnekes en dreumels, boeren en boerinnekes, namens het Boerenbroedersgezelschap 1988 van Armada wil ik ook hier even wat zeggen. Voordat ik overga tot het huldigen en feliciteren van het broedspaar en de rest van het gezelschap, heb ik eerst een mededeling te doen, die met name toch onze eerwaarden hier dijken heel veel deugd zal doen, omdat je er daar zelf nimmer om hoeft te gaan vragen. Het huwelijk wat het vorig jaar gesloten is namelijk al vruchtbaar geweest. En het is mij dan ook een heel grote eer om ons broedspaar Anja en Ger aan te kondigen. Die komen er al aan en die laten even hun boreling zien. Je ziet het een zeer stralend ouderpaar met een wolk van een baby. Even allemaal samen. Dan wil ik gewoon verder gaan namens het Boerenbroedersgezelschap dat direct hier ter plekke verschijnt. Vooral het broedspaar op de eerste plaats Helma en Jacques. Van harte proficiat te wensen met deze verloving. En natuurlijk ook het ganse gezelschap wat er zoveel tijd in gestoken heeft. En geloof me, ik weet waar ik het over heb. Dan zou ik hier de rest van het gezelschap naar boven willen nuien om te zorgen dat het cadeau aangeboden kan worden. Ja, dan gaan we even allemaal samen verder zingen met een heel toepasselijk nummer voor ons pas verloofde paar. 2 hartjes. Hartjes die bevliegen gaan onbewuste gaan. Ik zie die kinderen mooie man. Dus aan onze land geluk nog te gewoon. Wie dat zo samen
stond er zonder leven, of komt op een mijn staan. Ik wil niet als al doen bedoel, ik lief de kriebels van. Gezellig is toch de carnaval, gezellig van de baan. Die haantjes die verdienen van lopen lustig op. Bedienen die het zien, die weg gooien los. We staan met onze nacht gelukkig op de gewoon. Drie dansen samen kunnen gewoon op iedere toon. Ik zong voor stoel en ik zag hem, die zie iedereen. En die zag lekker die haantjes die verdienen van lopen rustig op. De liefde zingt heeft iedereen wat in de bloed. De jongen laat de laatste dag zien we nog alweer. En als ze dus gegeven is, dan weten we nooit meer. We denken nog heel leuk dan doen, meer en weer je laat. Je ziet de tweeën en grote aan en zeggen met de lach. Die haantjes die verliezen van kloppen rustig op. Die ene die het ziet, die hun weg gooien mag. Dus samen onze nacht gelukkig op de gewoon. Drie dansen samen kunnen gewoon hier de boot. Is je het eerste wat ik heb? Is je de leukste wat ik heb? Is je de beste wat mij nooit is overkomen? Denk ik aan ook, dan zie ik 100.000 dromen. Hier en een optocht in mijn liefste bezig. De vaste ogen zonder rust, die zijn koud. Ik weet wat liefde, dat ik zoveel van nog hou. De vaste ogen vast dat je zo lang. Ze schouwen vrienden op, dat doet met zal. Het sneeuwde en ik ben jong, het was ontzettend zo. Maar toen ik ook zo groot bijzonder. Geen zie het mooiste wat ik heb, geen zie het leukste wat ik heb, geen zie het beste wat mij hier is overkomen. Denk ik aan ook, dan zie ik 100.000 bloemen. Hier en dan op, dat in mijn liefste bezig was. De vaste ogen zonder roos, die zijn koud. Ik weet dat niet, dat ik zoveel van nog hou. Ik hier alvast de morgen in de stroom. Jouw zonneman met ik me en er boven. Maar als je dan weer bij me ziet, dan zie je.
Ga als je kunt er nog net op. Mooi meisje. Allemaal pasen. Hij is te klein, dat is je familie of niet? Ja? Ja? Oscar! Hier en nu. Wat zijn jij? Mensen niet zozeer. Ja, maar dat gebeurt ook. Zo, dat ik ook wel. Een huis wordt mooi als het oud is. Ja. Drukjes. Dat ging er wel. Ja, Hier, neem me. Ik heb allemaal hekjes. Ja, dat gaat. zeg plaatjes. Ja, wie zijn er niet? Nou ben deze kant. Bedankt. Ja, gedaan. Henk? Henk? Ja, maar Henk. Ik denk dat het een goed foto met mij. Goed, die Henk Jansen in daar een discussie over, moet er wel weer, moet er niet bij. En nou hebben we het erover gehad dat ja, je mocht erbij. Kijk, je moet net goed. Nou moet je wat terugzetten dan weer. Ik heb zo nog naar achter. U moet vergeren, dit doe ik al jaren. Dat had ik hier toch ook met dat ding. Dan beginnen we nou met de twee groepen die twee zo. Ja, we gaan voor het werk zien zo. Gaan ze nog door? Groep apart foto's. Zonder boodspaar. Oh, de elftal zo een paar namen. Heb ik toch de fiets bij vergeten? Elke tijd. Ja. Sorry. Hij speelt gewoon. Hij doet windjes al hier, want de muziek wat leuk te doen. Wat zie je er van het is? Wacht, tot en uit de vuilwachter het begin. Dat is een VTT-elastiek. Ja. Zo, toch in de tas? Oh, dan weten we ook wat het is van Is wel een goed. Nee, weer is net kort. Weer is net te kort. Moet ze nou aanstaan of moet dat niet? Voor het instrument doen we gewoon. Zo gaat ze sabel. Kan ook wel Sabel. Dat is een spits, hè? Als je op plaats dan gewoon checken en smaken. Ja, Gewoon wil het hangen, hè? Ja. Ik zag al een beetje vandaag. Een broeder. Ja, ja, maar. Die heeft een bril op. Vuur je er vanaf? Vuur je eraf? Als een Kraalweg komt binnenspelen, die heeft wit over. Oh, maar. Ja, ja. Net wat gezegd. Nee, doe iets niet kwaad. Ja, je nog niet vroeg in. Doe jij een jas voor de
Ja, de knoop verkeerd. Oh nee. Ik heb er hier de knoop. Jo, waarom? Foto moet en ik kan het zien. Oh, hoe is het dan? Nog niet gedaan van de zomer. Wat moet van die... Je moet nog zorgen en die komen nou bij ons mee eten. Ah zo? Jo, dat kan niet. Dat is al even laag, man. Nog eens? Jo. Nou, Kleine hoor, dat kan ik niet missen. De beelden brengen. Pas op, hè. Want dat duurt volgens mij nog een half jaar minder als die zit. Nee. Dat is zo snel. Doe het erbij. Lekker. Ja, maar hé. Maar wie is nou toch? Doe het even, plek. Ja, goed. Waar zit je nog mee geweest? Leuk. Ja, ik zeg. En heel de Frans, de fiets. Goedemiddag dames en heren, het is al lekker druk zie ik. Ik moet heel veel vertellen, dus ik moet echt niet een papier erbij halen. Fijn dat je allemaal ziet gekomen op dit matinee. Het is vandaag een soort carnavalsmatinee. We hebben van alles met de carnaval. Dat zitten sommige mensen die zien er al echt op gekleed. Ik nog niet helemaal, maar ik denk als we dit achter de rug hebben, dat we dan helemaal in de stemming zien dat dan de volgende keer wel helemaal in kleding, gepaste kleding is. Trouwens, het is zondag en ik heb alleen maar borenklier en borengezelschap is op zondag altijd zo chic. Ik dacht, dat kan beter niet in de kiel komen, want dan past de gaan erbij. Borengezelschap, dat komt vandaag ook in de kier. De boerenbruiloft. Die zien goed gekomen, die komen. Dan hebben we hier de blaaskapel, de Merlo-vrienden. Ik heb ze een keer gezien, maar toen was ze veel minder. Een beetje gegraaid. Uit de Merlo met als leider Ger Gubbels. Ik heb ze net al gehuurd. We hebben nog een keer een buurtredner vandaag, een hele goeie zelfs. We hebben hopelijk een aantal liedjeszangers van de LP, of LP is het niet, van de plaat van 1989, carnaval 1989. En we hebben nog Jacques Hansen die een keer wat kunt zingen. Hey. We hebben misschien nog een keer de Prins die gisteravond is uitgekomen. Misschien heb je het ook gezien, het werd geloof ik wel een beetje laat hè. Ja, maar misschien hebben we het wel allemaal gezien. Maar ik heb hem ook nog. En ik dacht dat ik ze daar allemaal eigen had. Eens kijken. Ja, ik heb niet alles verklapt, maar ik heb al heel wat gehad. Ik zou zeggen, de Merlo-vrienden, laat nog eens wat huren. Is vrijdagavond uitgekomen en goeiedag. Kijk dan, nog een camera erbij, alsof we niet op kennen. We hebben er al twee.
Dit is geloof ik van een echte televisie, dat werkt niet. Polygoonjournaal. Goedemiddag meneer. Goedemiddag, mevrouw. Ik kan u misschien ergens een microfoon gebruiken. Nou, ik denk het wel. Kan dat, Mart? Nee. Goedendag, dames en heren. Ja, wie verwacht er nog grattere mensen vandaag? Vandoor, wie verwacht er nog grattere mensen vandaag? Ik zie het, ik zie het. Ja. Janus. Oh, neemt het gewoon even het programma over voor mij. Even opletten. We maken even een proefopname, hè. Ja? Daar gaat ie. Even wachten. Hoppakee. Goedemiddag, kijkers, luisteraars. Vanaf dit etablissement in Horst heet ik Joop van Mekkeren u welkom. Ja, dat was de proefopname. Ging ie goed, Jaapie? Goed zo. Nou, dan beginnen we nou voor de act, hè? Oké. Goedenavond, goedemiddag, moet ik zeggen. Kijkers, luisteraars ter land, ter zee en in de lucht. Ons programma Onder het Maaiveld komt vandaag uit de plattelandsgemeente Horst. Gelegen tussen Meterik en Melderslo. Het plaatsje Horst met een inwoneraantal van ongeveer 2000 zal u wel niet zo bekend zijn, maar de namen Meerhorst en Lodal zullen u als toerist wel bekend in de oren klinken. Zoals u weet hebben wij vorig jaar tevergeefs getracht het boerengezelschap van Tante Bet uit Venlo voor onze camera te krijgen. Maar dat was veel te duur en we kregen sowieso geen parkeerruimte in Venlo. Dit jaar hebben we zelf maar het heft in handen genomen en wij bevinden ons nu in Horst in de bekende zaal Den Tuiter. We hebben zo gedacht, we gaan naar Horst onder het motto, wat de stad niet lust, dat vreet de boer wel. Nou, en volgens de mij bekende informatie had eigenlijk op dit moment het folkloristisch gebeuren al een aanvang moeten nemen. Maar ik bevind mij op dit moment slechts in het schamele gezelschap van een aantal boeren, burgers en buitenlui en wat iets meer zij. Maar we zullen trachten van hen iets meer te weten te komen om eens te vragen van wat gaat er hier nou precies gebeuren. Nee, wat denkt u? Carnaval. Ja, ik dacht ook dat er zoiets was, maar we wachten maar gewoon af. Zou iemand aan, weet u wie het wel weet? Weet u ook niet? Oh. Nou, ja, hier zijn er nog... U misschien, meneer? Nee, echt niet. Nee? Wie bent u? Ik ben Wim Steeks. En wat doet u hier? Ik ben hier uitgenodigd om wat muziek te maken. En lukt dat een beetje? Het begint te lukken, ja. Goed zo, goed zo. Ja, nou, je hebt toch een aantal. Het is best wel druk hier, moet ik zeggen. We kunnen nog wel eens aan iemand anders vragen. Bijvoorbeeld hier, of hier. Weten jullie wat er gaat gebeuren? Nee, Nee? Wat denk je dat er gaat gebeuren? weet ik niet. Weet er niks van? Nou, niemand kan me helpen. Maar deze mevrouw, die weet het. Ik zie het aan haar gezicht. Ja, ik heb nu niks gehoord, ik weet dit. U weet ook niks? Ik weet het. Ja, zij weet het dan. Sorry? Boerenbruidspaar wordt in de echte doen. Het boerenbruidspaar wordt in een echt verbonden. Meent u dat nou? Ja? Wie heeft dat gezegd? Dat denk ik van mijn eigen. Oh, dat denkt u van... Ja, we zullen het wel zien. Heb je me nog in beeld, Janus? Goed zo. U weet misschien... wie bent u en wat doet u? Ik ben Henk Jansen, ik zal je wat kijken. Pardon, meneer? Ik zal je wat kijken. Ja, ja.
Dit is een meneer en die staat hier wat te kijken. Ja? Maar u weet misschien iets meer van wat er gaat gebeuren. U ziet er erg belangrijk uit, moet ik zeggen. Dus kom maar naar u toe. Ja, ik weet er alles van. Wat wil je weten? Nou, ik... Wie is... Wat dan? Wat krijgen we nou? Mijn sabel valt. Ik zie het. Ja. Hoe kan dat? Ja. Ik ben aan het woord. Wat moet ik hier, was mijn vrouw. Nou, ziet u meneer, wij komen helemaal uit Hilversum, Jaapie en ik. En we zijn van het, hier van het Polygoonjournaal. En wij komen hier opname maken. Interesseert me geen Wat krijgen we nou? Niks, wat krijgen we nou? U hoort het toch? Ja, maar meneer, wij komen toch gewoon hier even opname maken. En dan kunt u zeggen, ik kom uit Hilversum. Nou, en ik ben veldwachter Kuinders met K. Ja? Veldwachter, heer in Horst. Dus de baas, ik hanteer heer de wet. Oh, nou. Ja. En nou? maar verder maakt het toch niks uit, we kunnen toch gewoon wat blijven draaien hier, dat is toch helemaal niet Nee, meneer. erg? Nee, meneer. Nee. Hier. Daar kunt u met uw toverlantaarn plaatjes maken. Hier en nu, neem de lijn. Eruit. Aan de tap kunt gij geweren. Adieu. Als possible kwijt. Hollanders met een grote moel. Maar ik heb het weer. De vader en moeder van het broedje. Daar komen ze aan. En ze zullen zichzelf aan een voorstellen. Ik ben de moeder van de broed en ik heet Albertina van de Vrouwenboom. En ik ben Hermeens, hij van Bosse Chef. Schoon gezag. En ons volgende echtpaar, de vader en moeder van een broedegom, die komen er als tweede naar binnen. En zeg maar wie je ziet. Ik ben Tom van Wielen Toens in hem weg. En ik ben Anne van Melkboers Jet. En ik ben met hem getrouwd. En die doen maar net of ik er niet ben. Ik was aan de rivier en dan mocht ik toch wel even afmaken. Ik ben bestuur Wester. En je ziet nog wel verloofd, maar die moeten nog getrouwd worden. Dus ik heb het laatste woord. Ding toch maar aan. Zo, ik heb het gedaan. Gelukkig in de korte preek. Dankjewel meneer Pastoor. Hier de getuige. Ik ben de getuige van de broedskant en ik ben Jo van de Witte van Jansen. En ik ben Ger van Woestentoorn. En de volgende getuigen, dat zien de getuigen van de broedegom. En die zien ook met er bij je. Kom maar binnen. Ik ben Anne van Langenbergsunenhei. En ik ben Toen van Heizemin Zindien. Vangen we natuurlijk met een daverend applaus. En een broedegom, dat is Jacques van Hermansgrat van de Schaak en Nellemie van de Statie met zijn broertje Helma van Herman van de Krijtenberg en Bertha van de Lichtenberg.
Ja, hier stonden ze daar. Het boerenbroedschaar of het boerenbroedsgezelschap hè, van 1989. Helma en Sjaak. Proficiat. Ik heb het al een keer gezegd, maar ik zeg het nog maar een keer. Sjaak, zeg eens, wanneer zijn jullie gevraagd? Dat zal half november ongeveer zijn geweest. Half november, dat is nog niet een tijd geleden. Heb je het geheim kunnen houden? Ja, wat moeilijk. Ga je eerder keer besproken? Nee. Weet het zeker? Jazeker. Sjaak ook niet? Alleen tegen Helma heb ik het gezegd. Ja, dat is misschien wel verstandig. De weet ze ook met wie ze trouwt, hè? Ja, dat zou ik misschien ook wel doen. Word je zenuwachtig? Zelfs nou nog een beetje. Nou, nog. Maar, en je ziet er zo lang met de rozen. Is voor de rozen. Maar toch zenuwachtig, ja. Het is toch echt iets nieuws. Maar het is een geweldige belevenis. En vrijdag dan? Helma? Maar nee. Ja, je stond ook zo lekker rustig op de bühne. Hoe lang had je moeten oefenen voor een rol? Weken. Weken. Je deed het prima, moet ik zeggen. Dan de bruiloft. Die komt over een aantal weken. Op dinsdag met carnaval 7 februari dan gaan we 's middags om 2 uur trouwen in de kiosk. En daarna om 3 uur is er groot feest in de Meertal. Als God bleef. Laten we dat erbij zeggen, ja. En er kan echt helemaal niks meer tussen komen, want er worden toch nog wel wat problemen met de verloving. Ja, er waren er heel wat. Maar ze zeggen dat het opgelost is. Nou, laten we het hopen. Wij kijken allemaal op de dinsdag, als we niet naar de kiosk gaan, dan kijken we wel op de televisie. Het komt er allemaal op. Wij zorgen dat je het allemaal kunt volgen. En we hebben voor jullie allemaal een plaats gereserveerd. Ik zou zeggen, neem plaats. Er staan kapjes voor koffie als je dat lust. Moet er even doorgeven of je zwaait even naar achter, dan wordt dat allemaal geregeld. Wij hebben allemaal een stukje vlei gehad, maar ik weet niet of er nog wat van over is. Want ja, we zien met heel veel en we hebben maar steeds uitgedeeld. Maar dat merkte wel. Maar ik denk dat het vlei het gaat, of nee? Nee, nog niet. We gaan de vlei gaan. Is er nog vlei, Thijs? Sokkervrije. Dat is prima, zeggen ze hier. Ik zou zeggen, neem plaats. De fiets, ja.
Prachtig. Proficiat. Nou zit ook hoe ze er in de gewone kleren uit. Toen in het tweede, hè. De achternaam is Christiaans en we wonen in de Roeversloot. Op een vis. Op de Vlies. Prins, toen de tweede, toen de eerste, weet je nog wie dat was? Toen de eerste, moet ik even denken. We worden slechter, hè? Ja. Dat wordt niet nog, ja. Oké, dit is een nog slechter. Jij hebt ook een vrouw bij met u meegenomen, ik hoef eigenlijk niet te vragen waar ze woont, maar wel wie ze is. Het is ons Annemie, hè? Ons Annemie. Mijn Annemie. Ik wou wel net. Een meer, maar dat geeft niks, we hebben geld genoeg. Op de hoek, Johanna op de stoep, Johanna op de grond, Johanna wist het nimmer geert. Op het veld, Johanna op de belt, Johanna wist de wereld in een drek verkeerd. Het water dat wij moeten drinken, komt straks van wiet en zit in een fles. Maar zolang het weer uit de kraan blijft lopen, hebben wij om ons trek geen stress. Ons fabrieken die geven op troep aan, maar dan weten wij zo weinig van. Want wij laaien het maar op schepen en brengen het naar Afrika. Nou, laten wij gaan spelen, wist een avond er zoveel veel. Samen op de schone kameel. En een gastje later met een mekje aan de kant. Van het in de keuken samen hand in hand. En ik vroeg er dan heel zoetjes, werd een plekje als een kasteel. Samen bij den boom met de kameel. Laten wij gaan spelen bij de kameel, slingeren aan dat touw, ja wat schoon was dat nou. Laten wij gaan spelen, wie zijn avond er zoveel veel, samen op de schone kameel. Een tijdje terug kwam ik met mijn kinderen in de buurt, om te kijken naar die speling der natuur. Maar de kameel, die was verdwenen, loog te rotten in het gras. En ik dacht toen aan wie schoon het vroeger was. Kosten wij nog maar spelen bij de kameel. Driese. En welke naam nou precies bij wie wordt, dat is voor mij heel moeilijk. Verhobes, die ken ik. De slechte zin. Ja. En dan wordt het moeilijk voor mij. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Geef dadelijk maar even door. Jullie beginnen? Jullie beginnen met ons mam. Laten we dan maar mee beginnen. Is dat geluid? Ja, is geluid. Is het dan te bellen wel? Ja? Maar hoe is het nou zo? Ons man die speelt in de Joekskapel, met het koffiekansje en nog kantenel. Ze zorgen met de carnavalverschil en blozen nou een liedje voor een glasje bier. Het is toch zo'n gezellig stel. Komt dat? Ons van kantenel en de hele Joekskapel. Het wordt vorig jaar toen ons man aan poetsen wou en zo op de zolder kwam. Iedere keer is het weer een groot vies op de plaats aan. Ik haal wie of wat of voor hem, je zit als iedereen. Het is dan weer krek, een grote Horsterfamilie. Jong en oud, dik en dun, jong het luurt, al onder hier.
met de carnaval met de lis en spel zo leuk. Gij gript, uit de kas, wat vlots, modelke uit de beuk. Wil ik dadelijk nog eens even wat gedaan doen. De met de op de boren brullen mij. En dan hoor de mensen zingen. Wat is het toch een schoon krijg? De Melenekens in wak en blauw. Bleumels in het pak van Zoer van ons. Daar wordt ook in het klier gegaan bekend. Weet je wat we doen? De Melenekens in rock and blues. Alleen kunden leven. Je moet op zien het hier is wat beleven. En de Mikko is mij, ons Oosterdrumeland. Een goeie carnavalstier dat gerand. En de Mikko is mij, ons Oosterboerenbal. Door vieren ze pas echt de carnaval. En toen zeiden we, nou, weet je wat, we moeten gewoon de beste hebben. We nemen gewoon de Limburgs kampioen. En dat is ook geworden, Pierre van Helden. Gelukkig heb ik de goede pot voor oraal gebruik. Voordat ik met mijn lezing begin, een kleine spiegologische test. Dan zul ik even denken, daar snap ik de ballen niet van. Maar gewoon even allemaal hardop meetellen. 1, 2, 3, 4, 5, 6. En dan denkt je natuurlijk de netste niet alles over. Hehe. Ik werk op dit moment in het psychiatrisch centrum in Venray. En ik woon in de Meldersje. En dat is beter als andersom. En daar haalde ik op mijn spreekuur. En wat er komt, dat is te gek om los te lopen. Ja, ik heb een bierstuk drukke praktijk. Met een hier zou er gewoon knats van overspannen raken. Maar ik niet. Ben de gek. Ja, les kwam er mee naar een zakenman op een spreekuur.
En die roept, dokter, je moet me helpen, je moet me helpen. Mijn naam is Jansen. Ja, ik zeg, toch kan ik ook niks vergeven. Dan moet hij mij hier leven. Ja, de zaak die waren hem knats over de kop gewassen. Want die zit nog, vroeger zei hij, toen ik met die zaak begon, toen had ik niet veel, alleen mijn verstand. Ik kijk hem eens aan. Ja, ik zeg, dat kun je rustig zeggen dat je met geen niks begon ziet. En nou zit ik knats in de grond. Ik ben failliet. Ik zeg, dan kom maar eens even op de bank liggen. Kom maar. Ik help er bovenop. Met dat ik met die behandeling bezig ben, giet een telefoon. En een vrouwenstem die zegt, heb ik al gestoord? Ik zeg, maar nee. Ik moest toch net opstaan, want de telefoon ging. Dokter, zegt ze, met mijn man deed een vogel. Ik zeg, is dat zijn hobby? Nee, zegt ze, dat is uit zijn vliegen. Ja, ik zeg, dat doen vogels. Nee, zegt ze, dan is elektricien. En dan is hier licht van kop. Ja, ik zeg, het schiet. Dat hij dagelijks onder spanning stond. Dat weet ik niet, zegt ze, maar ik zie het dus erin. Want ik kreeg geen contact meer met hem. Ja, ik zeg, dan breng hem maar, want dan heb je een draadje los. Oh ja, we waren eigenlijk ook alweer gebleven. Oh ja, meneer Jansen. Hoe begint het met uw vogel? Met uw parkiet? Oh nee, geen waard. Failliet? Ligt er lekker? Ja? Ah, dat is het. Gij hebt een goede bank nodig. Ja, zo'n werk is dat voor mij. Dat je niet in de koude klier zitten. Met mij is er niks te merken. Maar aan mijn collega dokter Freud, schrikkelijk, schrikkelijk. Die man die is zo verstrooid. 's Morgens bij het ontbijt, dan geeft hij zijn hard gekookt ei en een kusje. En die vrouw houdt hem met eierlepje op de kop. Ja, tegenwoordig krijg ik zo heel veel patiënten met huwelijksproblemen en sloopproblemen. Maar men neemt van mij aan, dat heeft niks met elkaar te maken. Want normaal, als je weer niet slaapt, dan heb je ook geen huwelijksproblemen. Of andersom. Ja, laatst kwam de kleine van de buren nog bij ons. En toen zei die dokter, zei hij, hoe lang kunnen de mens zonder te slopen? Ik zeg een 24 uur, 48 uur en dan krijg je toch wel sloop. Ik zeg, als mama en zijn pap, die kunnen niet langer zonder sloop, zei hij. Ik zeg, hoe is dat dan? Ja, zit hij gisteravond, wat zei zijn pap tegen zijn mam? Kom, we gaan naar bed, want het is al 3 weken geleden. Ja, zo kwam er bij mij, dat is ook een echtpaar. En toen zei de man, dokter zei, ik heb huwelijksproblemen. Ik zeg, vraag hier, zie je getrouwd? Ja, zei hij, met een Duitse. Ik zeg, dat is interessant, met een Duitse. Ik zeg, die Hollandse vrouw, die hebben oud kopie. Ik zeg, en die Duitse dan? Ja, zegt die ook, maar die gun ik het. Ik zeg, vraag 2. Wat is het probleem? Hij denkt nou, en hij denkt nog eens nou. En toen zei hij, dokter, zei hij, ik kan er niet meer opkomen. Ik zeg tegen die vrouw, en kun je hem dan niet helpen? Zegt ze, misschien niks te binnen. Ja, zegt hij, en dan kan ik 's nachts niet slopen, zegt hij, want die matras die is keihard. Ja, ik zeg, dan moet een waterbed kopen. Nee, dokter, zei hij, want ik kan niet zwemmen. Ik zeg, dan neem je toch een luchtbed mee? Dokter, zei hij, wat ben ik onschuldig? Ik zeg, weet je wat? Een normale is goeie rood duur, maar in dit geval huwelijksproblemen. Ik zeg, geef me wat een vrouw weerd is. Hij stopte me een rigsdaalder in de hand. Ja, ik denk, dat is net wat de gek te vergeven, hè. Ik kijk naar die rigsdaalder, kijk naar die vrouw en ik kom naar de gulden terug.
Ja, ik heb mijn vrouw zo leren kennen in de studietijd. Want toen zit ze nog tegen mij, wat zie je voor aan dieren? Ik zeg voor een psychiater. Maar waar de stad zit, ik zeg dat is een zielenknieper. Want toen vroeg ik een keer s'avonds naar hoesten, want toen zit ze nog tegen mij, zit ze geen kniep daar van de gooien, maar daar zit mijn ziel niet. Dokter zegt deze mevrouw, is het waar dat ene gek meer kan vragen als 10 wijzen kunnen beantwoorden? Ik zeg, dat klopt. Vraag maar. Ja, zit ze met een maand in draf de laatste tijd zo door. En mij dat sluit op hol. En af en toe dat stijgert er ook nog eens een keer. En s'nachts zit er last van nachtmerries. Ik zeg, dat lei maar eens even binnen. Want volgens mij zien dat paard normale verschijnselen. Maar het hoeft niet. Ik zeg, vrouwke, voor een mens, die ligt aan een neurotisch mechanisme met een ik-inflatie en een oerdynamische gekanaliseerde vorm van agressie en aspecten van een partieel neurologische zelfvisiecomplex. Maar zit je dat allemaal doorzien? Ik zeg, ja, een 1000 of 5. Ja, maar zit je daar gans gek? Ik zeg, nee, dit doet het niet voor de hele dokter zit, zie. Ja, ik zeg, daar moet er een halve jaar van maken. Ja, die portier bij ons, dat is ook zo'n halve jaar. In hij les waren er mee bij de ingang 7 mensen tussenuit gegaan. En die portier erachteraan. Want toen ik terugkwam, toen zei ik nog tegen hem, ik zeg, hebben ze alle 7? Waren het er maar 7 zitten? Ik heb er wel 9 teruggebracht. Ik zeg, jongen, je de knutsknaat kwijt. Ik zeg, maar kom maar eens even op de bank liggen. Maar, dan leek me de Jansen naar. Jansen, schuur me eens even op. En portier gaat er eens even bij liggen. Maar met al dat gekke werk wordt het steeds later. En ik moet naar mijn eigen psychiater. Vastenavond samen. Ja, hier staat hij, Pierre van Helden. En ik zit met mijn microfoon, maar ik ga gewoon verder. Dus kijk ook ver kennen, ja, ver genoeg. Allereerst, dit is Limburgs kampioen vanaf vrijdag. Hartelijk gefeliciteerd. Zeker niet om kampioen te worden. Nou, je ziet het wel geworden en met deze buurt, hè, de psycholoog. Moeilijk woord. Hoe gaat dat in zijn werk, zo'n Limburgs kampioenschap? Is dat alleen maar de vrijdag of kun je dat heel kort vertellen? Nou, we zien er zijn 3 vuurrondes en we zien met 24 begos. En dan selecteert de jury er de 7, 8 beste uit voor in de finale. En die strijden dan in het kampioenschap. En dat wordt de vrijdagavond in Nederweert. Ik heb het gehoord op de radio. Je wordt blij. Ja, we worden echt blij, hoor. Wat een groot feest. Ja. We hebben gevierd tot 's morgens 7:30 gingen we naar bed toe, dus... Dat is op tijd. 7:30. De consequenties. Je ziet Limburgs kampioen, wat houdt dat nou in? Heb het nou heel druk, of... Nee, merk hoe ga ik weer gewoon werken, dus... 2 weken gaat even goed door. Hoeveel optredens hebben we nog dit jaar? Dat weet ik niet, dat heb ik echt niet te zeggen. Komt die zo aanwijden in één keer of kunnen ze niet meer tellen? Nou, ik weet niet, ik zou je echt niet over te zeggen. Nou, wees in ieder geval heel blij dat je hier zit geweest. En nog veel succes met uw praktijk, maar zo te huren gaat dat heel goed. Bedankt en wil je begeleiden met een muziekje terug. Dr. IQ Zielepiet. Dat we laten woord kan ik niet eens lezen, maar het is Pierre van Helden. Mensen, wie zou je even keer 2
jullie hier naar voren hebben. Dat is eigenlijk Anton van der Heijden, maar ik heb gehoord dat hij niet aanwezig is vanmiddag. Daarom zou ik naar voren willen roepen Tini Zegers. We zien van de Rosa met de Boerenbrulf ontzettend blij dat we hier hebben mogen oefenen. De ganse tijd hier in de toeter. We zien van de Mergen heel fijn ontvangen. We hebben goede eten gehad. We hebben daar iets voor aangeschaft en we hopen dat dat een hele mooie plaats krijgt in Bergleem. De volgende die ik hier naar voren zou willen hebben is Henk Jansen van Rosa. Dat hoop ik allemaal niet. We zijn heel blij dat wij zijn gekozen tot Boer Broedsberg. We zullen namens de ganse groep er een enorme fijne tijd van maken. We zullen de naam Rosa heel hoog houden. En we hopen dat over een paar jaar dat Rosa nog eens denkt van, hé, daar hangt iets in de studio. Dat was van de Boerenbrulf. En dat is ook zo'n mooie teler. Allemaal bedankt en de microfoon terug aan Anita. Dankjewel. Ja, ik weet eigenlijk niet wat ik toe moet voegen. We worden al hier gebleven, hè? Jullie worden aan de beurt. Oké, dan gaan we dan weer verder. We hebben vanmorgen, en ik zal nog in het dialect praten, dit is wel bekend goed vaster. Maar ik zal proberen zoveel mogelijk vast te vallen. We hebben vanmorgen een gezelschap hier in ons midden, zitten achter de deur. En die komen niet op de koffie, die komen echt op de koffie. Dit is namelijk het boerenbroedersgezelschap van de Rosa. En wie Rosa zet, ja, die ziet meteen dat dat onze brand verbindt zet met Sint-Antonius, met Bergerheen. Dus Rosa, Sint-Antonius, dat is wat dat betreft één pot nat. Ja. Ik wil Ger het hier in het boerenbroeders gebeuren aan ons voorstellen. En ik wil beginnen met de verslaggever, de concurrent van ons Rosa, dat is Joop van Mekkeren, ja, die alles zal verslaan. Ik blief het hier even uit het woord, want die heeft ook al iets wat ze woord heeft. Dat is een velloze Hollander is dat. Ja? En dan de cameraman. Ik heb altijd gemeend dat het een mooi merkje is, maar dan moet ik wat voorzichtig blijven. Dat is onze Tinus. Ja? Hij van Bossen zelf. En dan denk ik dat het goed is dat we daar in het midden met het Broedsberg inzetten. Dat is onze brood. Een hartelijk applaus voor Helma van de Krijtenberg Herman en Bertha van de Likkeer. En natuurlijk nog Jacques van Herman Strat, van de Schaak en Nelly van de Stassie. Ik heb gezien dat ze al... En dan onze veldwachter, de vertegenwoordiger van de wereldlijke overheid, dat is onze veldwachter, Kunders, met Kuinders, met een K. Ik zeg heel even aan het woord, veldwachter, want de heren Mergen hier, we hebben een goed half uurtje, dat werd muzikaal begeleid door Trek Buren Tieske.
Dreumels, Dreumelinkes en allemaal die hier zien. We zien ontzettend blij dat we gekozen zijn tot het boerenbroedpaar van Roze en natuurlijk dat wij ook het boerenbroedpaar van Antonius. We zullen er een hele fijne carnaval van maken, een heel mooi boerenbrullen. We hopen dat je allemaal mee ervan geniet. Is het niet boete, dan is het wel via de televisie. We willen Jan Driessen namens het verpleeghuis hartstikke ervoor bedanken dat we zo opgevangen worden hier. Dat we zo welkom zien en we hebben dan een klein geschenk voor bij ons. Dank u wel. Boerenbrullufthorst, dat zullen we een heel mooi plekje geven. Ja? Dat iedereen dat kan bevrienden. Bedankt. Ik zou je trekbullen t-shirts, zoals je zo mooi hebt, even hier wil hebben dat hij een liedje zou Nee.
kiepen met geholde eieren. Merci, jongen. Dankjewel.
alweer dat ze goed goed Ik kreeg zijn. een ganz verkeerde indruk van hem. Niet alleen om zich hier op het achtererf te kunnen vestigen, we hebben daar beneden, ik weet wel, daar als je het trapje afgaat, in het kader van het revitaliseringsbeleid van de onderingang van het gemeentehuis, een gelegenheid waar ze kunnen beginnen, en er zijn nog genoeg mensen in.
So